Jongens, even focus, even luisteren. Oké, Paul, dankjewel. Welkom bij de tweede helft van het seizoen. Oké, dit is waar het gebeurt. We hebben de tegenstander goed geanalyseerd. We zijn er klaar voor. Automation zorgt voor de samenwerking. Waarin marketing vooral meer diepte kiest. Waarin data in de steekbal de ruimtes kan bespelen. Dan weten we zeker dat CRM tot scoren kan komen. Samen brengen we jullie marketing in topvorm. Jongens, even bij elkaar. Wat gaan we doen? Winnen! Kom maar! Wil jij ook scoren met je organisatie? Dan zorgen wij voor de juiste opstelling.